In Beeld wordt mede mogelijk gemaakt door de Fly van de Week. En welkom op weer een nieuwe aflevering van In Beeld. En in tegenstelling tot vorige week, toen we het alleen maar hadden over het uitvaartwezen, gaan we het hebben over de flora en de fauna en de bloemetjes en de bijtjes. En links van mij, daar zit Ilona Dome. Welkom Ilona. Welkom. Hoi. En overigens voor de kijkers thuis moet ik zeggen, je zit rechts in beeld. Hè? Voor mij links, voor de kijkers thuis rechts. Jij gaat de kijkers uitleggen waarom het zo belangrijk is dat je je huisdier goed verzorgt. En ook af en toe eens een keer bij jou in de salon, heet dat, hè? In de salon komt. Dat gaan we doen, hè? Daar gaan we het allemaal over hebben vandaag. Absoluut, ja. Dat gaan we doen. Naast jou zit Therese. Therese Hemels. Ja. Welkom, Therese Hemels Janssens. Dank je Met wel. een S helemaal, ik denk, ik doe het helemaal voluit. Master Flora Design zag ik staan ergens bij jou. Dus daar wil ik ook wat meer over weten. Want dat klinkt toch heel wat anders dan gewoon, ik ben bloemist. Hè? Dat is toch zo, hè? Ja, We gaan klopt. alles over bloemen, over de bloemen praten. Maar jij weet ook heel veel af van datgene wat jouw man ook doet, die tegenover jou zit. De bijen. Ja. Daar gaan we het over hebben. Rob, welkom. Ja, Bijen, een imker. En de eerste vraag die dan bij mij opkomt is, ben je hele leven al imker of heb je eerst wat anders gedaan? Stel je eens voor, wat heb jij, want je zei het straks tegen mij, ik ben in Amerika geweest. Vertel, ik wil alles weten. nou, ik heb een carrière gehad beginnende bij OC in Venlo. De copiers, printers, die zijn later overgenomen door Canon. Ja. Ik heb daarna dus ook voor Canon gewerkt. En daar was ik Business Development Manager en directeur van het Europese Research Center, waar we nieuwe diensten voor grote klanten, de Philipsen en van deze wereld Ja, maar hebben. je mag niet nog meer Philipsen noemen, hè? Want dan Nee. gaan we dadelijk met de reclamecodecommissie gaan we problemen krijgen. Want, Ja. dat is nu, maar het geeft wel een goed beeld en zodoende was je ook wel eens in Amerika. En Ja. tot wanneer heb je dat gedaan, dit werk? Dat heb ik gedaan tot 2 jaar terug. Toen hebben ze me uitgekocht bij Canon. Ja. En toen zat ik in de fijne positie dat ik gewoon tot aan mijn pensioen het gewoon kan redden. Ja. Maar van tevoren had ik natuurlijk, omdat het druk was, heb ik gedacht, we moeten iets doen wat ik samen met mijn vrouw kan doen. En Ja. toen kwam ik de cursus bijhouden tegen. Ja. En daar heb ik toen, dat was 10 jaar terug, Oké. en daar hebben we diverse cursussen samen gedaan. We zijn allebei, hebben alle diploma's die nodig zijn. Ja. En toen heeft de bijen hebben mij gepakt. Ja. Als Dus het bij hebben jou. We gaan even, ik ga aan de Rie vragen even een foto te laten zien wat er bij jou achter, of bij jullie achter in de tuin staat. Regie, ja, ik zie het achter me. Hè. Wat zie ik hier, Rob? Je zit hier wat we noemen een bijenstand. En op die Ja. bijenstand zie je kasten. Ja. En in iedere kast, die van 1, 2 of 3 hoog kan zijn, Ja. of zelfs nog hoger, zit gewoon 1 bijenvolk. 1 bijen. En iedere kast, dus als ik die eerste stapel van 3 zie, dat zijn dus 3 bijenvolkeren. Nee, in de hele kast, de 3 Ja. lagen, zit 1 volk. Oh, oké. En die hebben dus meer ruimte als bijvoorbeeld de 4e kast. Ja. Dat is maar eentje. Ja. En nou, daar zijn die eentjes, daar zitten er ongeveer 20.000, 25.000. Maar in zo'n 3 hoog zitten er wel 50.000, 60.000 bijen. 50, 6. Dus een volk praat je over zo'n 25.000, nee, 60.000. Op het Als we de ruimte hoogtepunt, maar hebben. op het hoogtepunt in het seizoen, dat is eind mei, Ja. zijn het er 50.000, 60.000. En dat gaat weer af aan het einde en het begin van het seizoen naar ongeveer 20.000. En waar blijven die anderen? Dan gaan die allemaal dood? Of, Die gaan dood. Die bijen die overblijven zijn bijen die kunnen gewoon 6 maanden leven, omdat ze de koningin door de winter moeten helpen. Die koningin. Dat is ook. Er is altijd maar 1 koningin. Ja, Moet ik dat aan een vrouw vragen eigenlijk, Therese? Moet ik dat aan jou vragen? Was jij de contactpersoon voor de koninginnen in jouw tuin of niet? Bij de... Nou ja, goed. Ieder volk heeft dus 1 koningin. En het hele volk gaat naar die koningin toe, die van dat volk is dus.
vanwege de pheromonen die ze uitstraalt. Oké. En En als ik het goed begrijp, dan die koningin wordt geboren in dat volk? Of wordt er altijd maar één koningin geboren? nee, op een gegeven moment, als bijvoorbeeld het volk vol zit, of de kast zit te vol, Ja. dan gaan ze doppen kweken. Dat wil zeggen dat ze nieuwe koninginnen gaan aanmaken. Zo'n volk wil dan gaan zwermen. Ik heb een fotootje gezien, volgens mij, Rob, heb jij me dat gestuurd? 3 doppen of iets dergelijks zie ik dan ergens staan in een hoekje of zo. Ja, precies. Ik weet niet of die foto ergens te vinden is. Die heet 3 doppen in een hoekje, in de linker of de rechterhoek. Maar nee, dat is wat anders wat ik nou zie hoor. Dat zijn 3... we gaan nou alle foto's af moeten wij maar niet doen, want dan... Nou, kijk, wat er gebeurd is... ja, leg het maar even uit. Op Ja. een gegeven moment, als er geen ruimte is, zegt de koningin, ik wil zwermen. En als ze willen zwermen, dan vertrekt de koningin met de helft of een derde van het volk. Dat betekent dat het volk waar ze uit vertrekken, zou geen koningin meer hebben. Nou, dat is een beetje te gortig. Dus promoveert het volk eigenlijk 3 cellen tot mogelijk nieuwe koninginnen. Dus ze bouwen zo'n cel dan uit, er komt een torentje op te staan. Ja. En dat is op een cel waar het eitje nog geen 3 dagen oud is. Ja. En die krijgt ook het voedsel, de koninginnengelei, van een koningin. En dan gaan die doppen dicht. Met de doppen dicht zijn kan de oude koningin vertrekken, want die weet, 1 van die 3 komt dadelijk uit. Ja. Nou, degene die eerste die uitkomt, steekt de volgende die uitkomen af. Daar zie je ook die doppen. En die blijft, de eerste die uitkomt, wordt de nieuwe koningin. Even kijken, in hier het zien we het fotootje. Ja. En daar zien we, jij zei de doppen. Dat is aan de linkerkant? Of waar moet Ja, dat voor zien? mij aan de linkerkant. Ja. Die 3 doppen zijn eigenlijk 3 mogelijke koninginnen. Ja. Die zijn al dicht. Ja. En de eerste die uitkomt, wordt de nieuwe koningin. Oké. En jij zei net het woord koninginnengelei. Ja. Wat is dat? Nou, als je werkster bij je hebt, zijn vrouwtjes. Ja. En de koningin is ook een vrouwtje. En Ja. je hebt nog de darren, de mannetjes. De man. Een werkster bij en een koningin zijn genetisch vrouwtjes. Maar de koningin krijgt veel beter eten. Dus die krijgt die koninginnengelei. En daarom wordt ze ook groter. Daarom is de koningin heeft een flink lijf. En die werkster bij je, die krijgen dat niet. En daardoor zijn zij werkster bij je. Maar je kunt ze ompromoveren als je ze ook het goede voedsel geeft. Oké, dus zo wordt bepaald of iets een koningin wordt, ja of nee. Door het gewoon meer... Ja, ik ga niet naar jou, Ilona, want jij bent ook een bezig bijtje. Maar je hebt ook heel veel verstand van bijen houden. Ja, dat moet ik even tegen de kijkers thuis zeggen. Dus dat is eigenlijk stom toeval. Maar ik was daar vorige week met mijn hond, waar we straks nog foto's gaan zien. Want die is bij jou onder behandeling, zal ik maar zeggen. En toen had ik erover gezegd, nou, ik krijg een leuke gast aan tafel. Ik krijg een imker aan tafel. Dus nou, zeg Ilona, dat komt goed uit. Want ik ben 10 jaar lang getrouwd geweest met een imker. Dus tell me. Hè? En zodoende weet jij ook veel. Dus je kan volop aan dat gesprek deelnemen. Ja. Bij jou springen er geen koninginnen op tafel. Nee. In jouw zaak. Want jij hebt 2 salons. 1 in België en 1 hier in Echt. Klopt. Ja? Ja. En daarnaast kan het zijn dat ik jou een Weert tegengekomen ben afgelopen weekend met een mobiele. Ja. Dus je hebt eigenlijk 3 zaken. 1 mobiele zaak en 2 vaste zaken. Ja. En dat doe je allemaal samen met je man. Ja, samen met Martin doen wij dit Met Marten, samen uitbaten. doe je samen, zeg maar. ja. En nou was er van de week nog een jonge dame bij, zag Ja. ik. En dan loopt die stage bij jullie. Dat meisje wilde eigenlijk kijken of ze het leuk vond om te trimmen. Ik ben normaal niet voor stagiaires, maar ik vond het wel belangrijk om haar de kans te geven om te laten zien wat het eigenlijk op een leuke manier is om honden te verzorgen. Ja. En daar zal ze nu achter mogen komen bij ons. Dus, Maar het zijn niet alleen maar honden, want onze kat is ook wel eens bij jullie geweest. ja, daar doet een collegaatje van me. Ja. Omdat ik iets meer de honden kan lezen dan katten. Ja. Dat is toch een iets ander vak, zeg maar. Ja. Dus, maar u zei van, ik ga niet met koninginnen of koning om, maar ik vind toch wel, de klant is koning. En bij ons staan ze gewoon echt als een koning of koningin op tafel. Nou, we zouden moeten kijken, er is een mooie foto van Max, heet hij, Max. Kunnen we Max even op beeld krijgen bij Ilona op tafel?
Ja, achter me. Daar Ja, is kijk, nooit. wat een mooie hond is dat, hè? Kijk eens. Ja. Dat is mijn hond, kijkers. Ja. Dat is mijn Max. Zo'n schat Die van een weegt bijna beestje. 60 kilo, maar een schat van een beest. Maar wat mij zo opvalt is, Ilona, vanaf dag 1 dat ik bij jou kom, met hem, dat is al een tijd. Ja, Hij is altijd heel gereserveerd naar anderen toe. ja, Maar bij jou sprong die gewoon op tafel. geweldig. Hoe komt dat? Rust. Vertrouwen. Een hond wil vertrouwen. Die voelt. Die ziet hij, maar die voelt. Die kan mensen lezen. Wat heel belangrijk is, dat je er goed mee om weet te gaan. Dat je het vak graag doet. Want als je dit niet graag doet, moet je dit absoluut niet doen. Nee. En die zeker geen angst hebben. Want als je angst hebt, Ja. dan straal je dat uit en dat ruiken ze. Ja, want dit is een hond waar sommige mensen angst voor hebben. Ja. Want als die op je afkomt, dan komt er Ja. 60 kilo op je afgestormd. Ik heb het aan de lijf ondervonden. 2 Ja. weken in de rolstoel gezeten. Oh. Per ongeluk, hè, hij liep Ja. ondersteboven. Maar voordat ik bij jou kwam, ging ik naar een andere trimsalon. En daar mocht ik de zaak niet verlaten. Die waren bij voorbij. Want als ik weg was, Paniek. dan was hij niet handelbaar. Ja. En bij haar kan ik gewoon weglopen. Kan gewoon ergens koffie gaan drinken, maakt Ja. niet uit. Volledig. En ook bij manlief, hè, want ja, die Ja. moet hem erin tillen dan. Ja, hè. ja. Want, maar dan zeg je, ik ben hondentrimmer. En dan denkt iedereen scharen en van die scheerapparaten. Maar bij Max zie ik weinig Ja. scharen en scheerapparaten. Max heeft eigenlijk een ondervacht die toch wel minstens 2 keer per jaar eruit moet gehaald worden. Maar als het castratievachten zijn, moet het vaker gebeuren. Ja. En doordat die vacht eruit gehaald wordt... Een castratievacht, leg even uit voor de Castratievacht is eigenlijk een hond wat eigenlijk gecastreerd is. Ja. Maakt hij een andere vacht aan? Ja, absoluut. Normaal heb je zeg maar een balans in het ontwikkelen van de vacht. Maar zodra ze eigenlijk gecastreerd worden, dan valt die balans weg. Oké. Dus dan krijg je eigenlijk één rechte lijn en dan zegt het lichaam opnieuw aanmaken, opnieuw aanmaken. En dan creëren ze eigenlijk op plaatsen waar ze eigenlijk niet moeten komen, creëren ze eigenlijk vacht Ja. aan. Deze wordt dan verwijderd. Maar om het goed te doen, wij komen trouw iedere 3 maanden. Ja. Gaat Ja. hij naartoe. Ik geef meer geld uit aan de kapper van Max Ja. dan aan mijn eigen kapper. Maar dat ja, komt- absoluut. Ja, Ja. dat moet ik ook wel leuk, want mijn kapper is weer de dochter Leuk, ja. van bij de andere tafelgast. Geweldig. Ja, hoe het toeval is, hè. Zij zat dat te vertellen aan tafel bij mij. Ja. Of toen ze geknipt werd. En toen zei ik, oh, imker, daar wil ik wat meer over weten. Nou, en zo is het gekomen. Dus Ja. hier zitten mensen die ik allemaal een beetje ken. Ja, geweldig, En toch? zijdelings contact mee heb. Maar heb je ook wel eens te maken met agressieve honden? Ja, je hebt heel veel variaties. Kijk, Ja. ik leef zelf in een roedel van 9 honden. En ik heb daar heel veel van geleerd. Heb je 9 honden? 9 honden, ja. En een man? een kennel, zeg maar, een dwergschnauzer kennel. Ja. En we hebben een Mechelsherder. Dat is eigenlijk altijd de boze wolf in huis, maar dat is een schat Ja. van een beestje. Maar als je het gedrag van een hond kan lezen, dan weet je ook hoe je moet handelen. Ja. Kijk, heel veel mensen zeggen, oppakken maar aan. Ja, maar ik ga een hond niet aanpakken. Nee. Zodra die mij de tanden laat zien, Ja. dan zeg ik heb ze nog allemaal. Ja. Dus dat gevoel geef je ook aan die hond. Ja. Zo van, ja, grom maar ik kan ook bijten, weet Ja. je. En dat is al meer dan genoeg om te Ja. overtuigen Ja. dat de hond niet... Maar wat heel belangrijk is in dit vak, is eigenlijk dat je pijnloos handelt naar de hond. Oké. Er zijn honden bij die moeten getrimd worden, dus echt geplukt, haartjes eruit getrokken. Er zijn er ook bij die willen dit niet. Ik zou zeggen, epileren is ook niet mijn vak. Ja, Nee, ik zou het niet laten doen. Nee. Dus er zijn andere mogelijkheden voor. We gaan even een paar foto's van jouw salon laten zien. Hè? Max komt ook nog een keer voorbij. Dit is van Max als hij, Lief die, ja. zolang die droog is. Je ziet dat ze hem aan het, de haren eruit aan het halen zijn. Dit wordt niet geknipt. Een Berner Senne mag Ja. niet geknipt worden, hè? Nee. Absoluut niet. En die hebben we hier ook Snoepjes. staan. Hè? Ja. Dus daar gaan we kijken. Ja, zelf Ik gemaakt. zag het staan bij jou. En toen Ja. dacht ik nog van nou, als ik die cupcakes, als ik die thuis zou hebben staan aan mijn kleinkinderen zouden zijn, Ja. dan vrees ik voor het ergste. Ja. Maar wat gebeurt er nou? Stel dat nou een kind, want het ziet er heel erg smakelijk In uit. Ja, principe, Therese mag wel eens kijken. Door het Ziet er door heel de erg. topping eigenlijk aan te passen aan een hond, Ja. vorm zeg maar een botje, zouden dingen al zijn van Ja. is dat nou niet echt voor een hond? Ja. Dus daarom doen we de topping aanpassen aan de hond. Ja. Maar wat er zelf in zit, is echt eetbaar voor mensen die glutenvrij moeten eten. Er zit honing in, er zit pindakaas in. Dus echt natuurlijke producten, echt glutenvrije meel. Ja. Eieren zitten erin en
ja, gewoon, de hond is niet meer de hond. De hond is een hond wat ook de verjaardag viert op een jaar. En Ja. dat is eigenlijk iets waar wij op in willen spelen. En ja, het is nog een beetje nog... Hè, we hebben natuurlijk klanten die dat al bestellen, hè, dus dat wel. Maar we moeten er een beetje bekendheid maken, want de meesten hebben zoiets van... mijn hond hoeft geen muffin. Je mag eigenlijk op een publieke omroep geen reclame maken, maar dames en heren, ik hou het even voor me. Ja, dat is onze naam. Als uw hond jarig is of Ja. op dierendag, Ja. doe hem zo'n cadeau. Kijk eens hier, Ja. Nou, dat bedoel ik, als je dat dus ziet staan, die Ja. blauwe daar zo. Precies. Mijn kleinkinderen die beginnen daaraan. Ja, maar de Ja. topping past eigenlijk aan de hond. Want je hebt Oké. zoiets van, dat is toch wel iets speciaals. Jij had het net over gedrag, Ja. dat dieren vertonen gedrag. En dan ga ik nou over, even weer naar jou Rob. Vertonen bijen ook een bepaald gedrag wat herkenbaar is? Ja, natuurlijk. Bijen hebben eigenlijk vanaf de geboorte maken ze carrière. Dus een bij die geboren wordt, die moet onderaan de ladder beginnen. Ja? En die moet poetsen. Dus die moet cellen die vrijkomen, moet ze schoonpoetsen. En moet ervoor zorgen dat daar nieuwe bijen in kunnen. Of nieuw stuifmeel. Ja. Of nieuwe honing. En als ze dat een tijdje gedaan hebben, dan maken ze promotie. En dan mogen ze bijvoorbeeld het vlieggat gaan bewaken. Dat er geen vreemde wespen of andere muizen proberen in die kast naar binnen te komen. Dus dan zijn ze wachters, poortwachters. En die zullen ook iedereen die probeert binnen te komen een flinke snaai, zeg een steek, verkopen. Maar jij vertelde in het voorgesprek, had je het over een muis. Ja. Hè? En dat ze die niet gaan steken. Nee, dat zou je verwachten. Ja. Als een muis naar binnen kan komen, dan gaan die bijen allemaal bovenop de muis zitten. Die maken met hun vleugels zoveel warmte, 40 tot 50 graden. En die muis wordt als het ware gebarbecued. Oké. Dus die sterft en die wordt ook weer door de bijen naar buiten gewerkt. En die vind je dan achter de vliegplank onder op de grond. Okay. Wij wespen en bijen, dat vegen wij altijd op één hoop, zal ik maar zeggen. Maar ik begreep dat een wesp wel een vleeseter is en een bij niet. Therese, klopt dat? Heb ik dan? Klopt, ja. Ja? Ja. Dus daarom zie ik, als ik aan het barbecuen ben, Dan zie je het zijn geen- altijd wespen. Zie je geen bijen, nee. Daar komen de wespen op af, ja. Ja. En de bij alleen maar. Een bij die haalt gewoon, die doet zijn eigen ding. En die haalt nectar en water en Stuifmeel. stuifmeel, ja. Wat voor... En hars. En ik zie er allemaal dingen op tafel staan. En ook daarachter in de geschenkvorm daar. Maar ik dacht dat een bij alleen maar honing maakt. Dus het enige product van een imker is honing. Maar er is dus meer in het leven dan honing weer bij bijen. Wat staat daar allemaal? Want ik zie een zalfje, ik zie een flesje. Wie kan me dat uitleggen? Nou, dit is wat we noemen propolis. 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 Dat is geen verzekering. Nee, het is geen verzekering. Nou, Propolis, in een zekere zin wel. Want als je hier druppels van neemt, Ja. dan versterk je het immuunsysteem van je lichaam. Dus wat dat betreft is het wel een verzekering dat het moeilijker is voor ziektes om vat op jou te krijgen. Dat werd in coronatijd. Ja, gebruikt, in hè? coronatijd kwamen verpleegsters, ook van het Laurentius ziekenhuis. En die kwamen bij ons de propolis tinctuur halen. Die namen dan 3 keer daags 3 druppels, vitamine A, D en zink. En daarmee heb je eigenlijk het optimale gedaan wat jij kunt als persoon. Met hulp van de spullen van de bijen. Oké. Maar die bij maakt nog meer, want daarachter staat het Ja. potje. Ja, hier, dit is propolis crème. Dit Crème. doe je inwendig, een paar druppels in de thee. Ja. Of onder de tong. Hier zit propolis tinctuur in, maar ook een goede basiszalf die verder niet schadelijk is. Maar als je uitwendig bijvoorbeeld eczeem hebt en je smeert dat erop, dan gaat dat heel snel weg. We hebben een meisje gehad die had heel zwaar acne. Daar kwam de moeder van, die zei ik weet niet wat ik moet doen. Ik zeg smeer dit er nou eens op. En die is 3 weken, Ja. 3 weken later kwam dat meisje terug en de acne was weg. En daarmee ook het pesten en alles wat daarmee samen. Ja, dan wil ik met de afloop met jou eens over praten. Want ik heb van mijn kleindochter, mijn oudste kleindochter, die heeft een uitslag hier zo. Ja. En daar hebben we van alles en zinkzalf en alles Ja. er al op. En het gaat. Dat is bijna voor alle huidproducten, voor alle huidziektes, ja. ja, alle problemen. Oké.
En daarachter staan pollen. Ja. Die heb ik wel eens gezien, maar ik wist nooit wat ik ermee moest doen. Ja, dat is eigenlijk de stuifmeel die de bijen halen. Ja? Je kunt dat afvangen. Dan zet je iets op de vliegplank voordat ze naar binnen gaan. En de stuifmeel wordt dan eigenlijk, valt er vanaf. Ja, maar zo'n bij gaat toch op pad om stuifmeel te halen? Ja, het is maar niet om eigenlijk, voor jouw pollen te nee, maken. precies. Het is eigenlijk een beetje gemeen wat we dan als imker doen. Ja. En ja, goed, daar is vraag naar. En wat wel belangrijk is, als je dit in de yoghurt bijvoorbeeld doet, elke dag een lepeltje, dat is heel krokant, dan sterk je daar ook je immuunsysteem. Niet zo sterk als met dit, maar dit werkt ook. En dan natuurlijk. Daar is iedereen honing. En honing heb je in allerlei verschillende soorten. Mensen vragen eens welke honing heb je allemaal. Dat ligt er puur aan welke dracht in de buurt van de bijenkasten is. En als ik 10 kasten heb, kan best kast 3 op de lindenboom vliegen en kast 5 op de acacia, als die bloeit. En in het begin van het seizoen heb je de wilg. Dus dan krijg je honing waar veel wilgsmaak in zit. Maar ik heb begrepen dat een bij in heel zijn, of zijn bijenleven, maar eigenlijk een paar gram honing maakt. Ja, dat klopt. Dat klopt. Hoeveel potten haal je dan uit zo'n volk? Nou, als je hebt die kasten gezien, hè, die 3 hoog. In 1 zo'n laag zitten 11 ramen. En ieder raam kan 2 kilo honing in komen. Oké, die ramen hebben we volgens mij een fotootje van. Ja, dit is, hier moet die nog gezeefd worden. Maar de ramen hebben daar er zit ook een foto van bij de regie. Die is nou driftig aan het zoeken. Ja, daar hebben we ze. Eentje terug, Eentje terug. Die, Kijk, dit zijn ramen die zijn vol. Hoe zie je dat? Als een cel vol is, dan zweet de bij was en dat maakt hij een dekseltje op dat zeshoekje. Ja. En als je dus hier kijkt, aan het eerste raam zie je gewoon, dat is dicht. Als ik dat zie, kan ik ze eruit halen en dan moeten ze geslingerd worden. Dan is de honing rijp. Hè? Dan is de honing rijp. En die was, dan doen we ook nog wat mee, Therese? Of, de was, dat is ook een product wat je gebruikt, of niet? Ja. Wij, als deze nou zijn leeggeslingerd, deze raten, dan doen we de 3 van zo'n ramen doen we in een wassmelter. En dan komt onderuit, dat wordt via stoom gaat er doorheen, het wordt heel warm. Dus zo'n 100 graden ongeveer. Okay. En dan komt onderuit was, helemaal vers en schoon eruit. Is dat ook een was waar je een kaars van zou kunnen maken? Zou kunnen, ja. Maar wij maken er nieuwe waswafels van. En die doen we straks weer in de lege raten. En dan hangen we die weer terug. Schoon. Ja, je moet niet van je microfoon gaan rammen natuurlijk. Dat vinden ze daar niet leuk hoor. Dat zeggen ze tegen mij van Tom. Ja. Schoon in de nieuwe kast weer. En dan kunnen ze weer vooruit. Dus, maar dan maken ze weer niet. Op een gegeven moment moet je een dot was hebben. Die doen ze wel uitbouwen. Ja. En dan doen ze weer nieuwe honing in. En dan leggen ze weer nieuwe eitjes in. Ja. Oké. Hoe kom je nou aan nieuwe bijen? Stel, nou, zal ik zo stellen. Ik ook bij pensioen. Ik krijg hetzelfde gevoel wat jij had. Ja. Ik ga die cursus. Ik ga dat ook leren. Ik krijg zo'n certificaat. Ik koop me zo'n kast. En een centrifuge, weet ik wel allemaal meer. En nou, waar ga ik bijen kopen? Hoe krijg je deze 25.000 bijen? Nou, het begint vaak niet met 25.000 bijen. Je hebt je opleiding ergens gedaan. Bijvoorbeeld, wij hebben dat bij Leudal gedaan. Daar begint het. En daar begint het. Dan leer je wat je moet doen. En dan begint het te kriebelen. Want jij wilt ook bijen hebben. Ja. Nou, en wat je dan gaat doen is, je krijgt meestal dan van je begeleiders, bijvoorbeeld van Jacques Kolen, hebben wij dan een eerste volkje gekregen. Dat krijg je meestal, laten we zeggen, in mei. Ja. En dan is eigenlijk de eerste oogst al geweest, maar dan kun je nog voor de najaarsoog gaan. Dat zijn 3 of 4 raten met een koningin. En dat volkje op zich is een klein volkje. Maar dat gaat enorm groeien, omdat er heel veel dracht is in mei. Ja. En dan gaat dat volk groeien. En op een gegeven moment zul je zelfs, als je geluk hebt, najaarshoning hebben. Okay. En zo groeit dat je alle 11 ramen vol hebt. Met... Hoe oud worden bijen dan? Dat verschilt. De gewone bij wordt ongeveer 6 weken. Het kan ook iets langer zijn. En dan is eigenlijk het leven van de haalbij is voorbij. De koningin die kan 5, 6 jaar leven. Misschien ook nog wel langer. Okay. Maar meestal is ze 5 jaar lang productief. Overigens, een koningin die niet productief is, wordt door het volk ook afgestoken.
Dat betekent, dan zegt het volk, jij bent niet meer productief genoeg. Om onszelf te redden, moeten wij zorgen voor een nieuwe koningin. Dat proberen ze nou in Nederland met de minister-president ook, maar dat wil niet Ja, eigenlijk. die gaat niet zo graag weg. Als het volk hem zou af kunnen stoten. Zo goed. Ja. Maar die houdt het lang vol. Ook al legt hij weinig En dan heb eitjes. je nog de bijen die de koningin door de winter moeten helpen. Die ontstaan in oktober meestal. En die kunnen tot 6 maanden oud worden, omdat die geen haaltaak hebben. Maar die moeten de koningin warm houden. En wat er echt gebeurt in de kast in de winter, is dat die met hun vleugeltjes wapperen, warmte produceren. En die kast is ongeveer 37 tot 40 graden. Dat is genoeg voor de koningin. En als de buitenste moe zijn, gaan de volgende laag naar buiten en gaat daar wapperen. Dus om de beurt houden die de koningin warm. En de koningin legt ook niet in de... Er zit echt een hiërarchie in zo'n bijenvolk. Ze wordt ook gevoerd, ja. Ja. Ja, De koningin wordt gevoerd. Die wordt dus echt, zeg maar, op handen gedragen. Ja. Nou, zo. Ilona, ben je ook koningin in jouw domein? Thuis, Nou, of- ik ben wel lastig te dragen, denk ik. Ja. Mijn gewicht. Jij krijgt niet vaak koninginnengelei te eten. Nee, dat niet. Nee. En, ik wil eens wat meer weten. Als ik bij jou ben met mijn hond, onder andere, maar ik weet niet of meer honden dat ook hebben, dan ga je op een gegeven moment pak je een schaartje en dan ga je iets aan zijn poot doen. Ja. Knip je af. Ja. Dat ik overigens bij... Hoe zeg je? ABS deblokkeren. ABS, Zodat ze beter grip hebben, zeg maar. Ja, het is Ja, zo noem ik dat Een altijd. klauw, een wolf. Nee, hoe is een klauw? De wolfsklauw. Wolfsklauw is dat. Hubertusklauw is eigenlijk. Hubertusklauw. Ja. Mijn vorige Bernardsen had dat niet. Waarom hebben die honden dat tegenwoordig wel? achter deden ze dat vroeger weghalen. Ja. Maar dat mag nu niet meer. Verboden. Ja. Ze zien het eigenlijk als een cosmetische ingreep. En ze vinden dat bij dieren dat niet moet. Nee. Ja, ik vind persoonlijk wel. Ik vind het als ik zie hoe groot dat is, en zeker Ja. bij die grote honden, Ja. en hij rent, zal ik maar zeggen, Ja. door een struik heen, dan kan hij daaraan blijven Ze hangen. krijgen heel snel blessures. Blessures daardoor. Ja. Ik heb het dus pas geleden gehad met hem. Kijk, natuurlijk, die berghonden Ja. is dat natuurlijk ideaal. Omdat ze een klauwen grip hebben. Ja, Ja. precies. Dat ze niet uitglijden. Maar nu heeft het weinig functie. Maar dan knip jij die gewoon de nagel. Ja. Want Er die, moet geen ronding in zitten. Dus de ronding moet eruit. Want dat Ja. wordt meer zo'n Captain Hook haak, zeg maar. Waar ze Ja. zich ja, vaak dat, toch wel aan vast blijven hangen. ja, dat is zo. Ja, en dat is de enige waar ze dan knipt en een paar haartjes tussen de poten. Ja, En de rest mag je zo'n hond van mij En de helemaal niet knippen. onderkant, hè. En de onderkant. ABS. Ah, Ja, dat ze niet uitglijden. ja, dat is ook zo. En dan wordt zo'n hond lekker gewassen. Ja. En, maar het zijn niet alleen grote honden. En nou hebben we ook een foto, die vind ik wel... Daar heb je mogen we die even... Dus, Ja, die zie ik nou. Zo was mijn hond toen hij te heet gewassen werd. ja. Toen kwam er dat uit op een gegeven moment. Dit is, Dit is een kleintje, hè? ja, dit is ons eigen dwergsnautertje. Ja. En vaak laat ik zien hoe je met een pup omgaat. Het is zo belangrijk dat ze van jongs af aan op tafel staan. Ja. Dat het een gewoonte wordt. Ja. Een positieve benadering. Belonen. Laat ze een snoepje eten op tafel. Laat ze draaien. De meesten ergeren zich als het hondje beweegt. Nou, daar is hij toch voor? Ja, Dat gaat eruit, dat groeit eruit. Je merkt het, ik zei het al, ik heb het ook een paar keer bij jou gezegd, ten opzichte van mijn vorige waar ik kwam, waar zo'n hond altijd bang was. Die wilde ook daar niet naar binnen als ik naartoe ging. Als ik hier naar jou toe ga, ben ik op 100 meter, kan ik rustig loslaten. Dan weet ik dat hij naar de winkel gaat. Ja. Vindt hij kennelijk daar lekker. Ja. En daar werd hij gewoon helemaal vastgesnoerd. Werd er een emmer onder gezet, want die hond wil gaan zitten. Hè? Op een gegeven moment, die wat moe. Allemaal onnatuurlijk. Want met Max ben je zo'n bijna 1,5 uur bezig. Hè? Dus Ja. die beest moet 1,5 uur daar staan, Ja. als ze met 2, 3 man bezig zijn. En die moet zich op zijn gemak voelen. Dat Ja. is dus... En vaak ook omdat de mensen erbij zijn, zoals ook deze foto even. Ja, die wil ik even... Ja, ja. mogen we die nog even zien? Die. Ja, dit is gewoon Poedel. een topfoto. Dit is echt van... Zo wordt ook de hond behandeld bij ons. Lekker de baasjes erbij. Lekker een goed gevoel geven aan elkaar. Een kopje koffie voor een baasje. Zijn er nog poedels die zo geschoren worden? Of wat is Ik het? doe ze niet. En als ik ze zou adviseren, zou ik zeggen... ga naar een fokker die deze honden toiletteert. Want dit is wel belangrijk dat ze toch op een juiste manier eigenlijk geknipt worden. Daar gaat heel veel tijd in zitten. Het zijn vaak toch wel langdurige... En als je dit hondje wilt doen, dan moet je ze toch wel heel goed bijhouden met wassen, feunen. Ja, ik vind het eigenlijk... Als ik eerlijk mag zeggen, ik vind het niet... Hè, als je het zo met zo'n hond om al die bolletjes overal Ja. zo maakt... dan doe je het meer voor het uiterlijk. Precies. En dan... Ja, spreekt mij niet zo. Ik hou wat meer van Ja. een hond. Ja.
Weet je precies. wel, en Ja. die moet goed verzorgd worden. Weet je moet ook een Dat is wel. limiet pakken met de tijd waar je met Ja. een hond bezig bent. Het moet gewoon Ja. tot daar en stoppen, want ze worden lastig en Ja. uiteindelijk worden ze oververmoeid en dat wil je gewoon niet meegeven. Maar maak je nou als honden mee? Nou kijk, Max zie je iedere 3 maanden. Ja. Maar als ik nou 2 jaar niet kom met Max... En u doet er zelf niks aan. En ik doe er zelf niks aan. Ja, dan gaat de huid stikken. De huid heeft echt zijn conditie nodig dat hij iedere keer de wol eruit haalt. Kijk, in de natuur dan gaan ze langs een struik en dan verliezen hun haren doordat ze eens nat worden. De wol wordt zwaarder en die zakt weg. Zie je vaker tufjes van vachten. Bij sommige honden haal je het gewoon, je ziet het gewoon. Hè? Het zijn allemaal vlokjes. Ja, en dat wordt in de natuur bij wolven en zo gaat dat met en met eruit. Omdat die nieuwe vacht, de oude vacht eruit wil duwen. Maar ga je een hond wat eigenlijk gefokt is door bepaald... Ja, dan hebben ze toch een steuntje nodig om ze zeg maar te onderhouden. En daarom zijn wij natuurlijk als trimmers belangrijk om dit eigenlijk een beetje meer aan te sturen. Doordat het sneller eigenlijk verloopt. Ja, ik ga het niet proberen hoor. Nee. Ik kom even gewoon een jaartje niet. Want ik vind gewoon zo'n hond moet er gewoon goed uit. Je moet zich ook goed voelen. En je merkt gewoon dat hij dat graag ook heeft. Ja. Dat hij zich ook lekker voelt daardoor. Ja, dan moet je dat gewoon doen. Nou, anders moet je geen hond nemen. Als je hem niet wil Precies. verzorgen of je wil het geld er niet voor uitgeven. Ja. Ik heb nog een vraag weer. Ik ga weer naar de bijen toe. Ja. Ik ben weer zo bij hoor. Maar goed. geef naar Rob of naar Therese. Ik weet niet wie er antwoord op gaat geven. En als ik nou... Ik heb die cursus gehad. Hè. Ik heb dat leuke volkje gekregen van mijn coach. Ik begin daarmee. En dan denk ik, nou, in die kast, jongens, ga je gang. En kan ik dan een lekker paar maanden rustig achteroverleunen en dat gaat vanzelf? Nou, ik denk dat Therese daar wel een antwoord op heeft. Therese, kan ik achteroverleunen of Nee, dat werkt gaat toch wel weer? hartstikke fout. Ja. Nee, je moet ze echt goed in de gaten houden. Zo'n volk die op een gegeven moment als jij die cursus gedaan hebt, wil je het liefst constant erin gaan kijken. Van wat gaan ze nu doen en wat gaan ze... Nou ja, dan worden die hartstikke gek van die bijen. Maar jij zelf ook. Je moet gewoon zorgen dat ze te eten hebben. En je ziet op een gegeven moment aan de buitenkant hoe dat ze zich gedragen. Ja. En dan zie je ook aan, dit is goed gedrag en dat hoef je niet bij te sturen. Maar op een gegeven moment dan zie je dat het fout gaat en dan moet je in kunnen grijpen. Ja. Ze moeten bijvoorbeeld als ze hebben 1 vijand, of ze hebben wel meerdere vijanden, maar de varroa-meid bijvoorbeeld, dat is een heel klein beestje dat gaat op de vacht zitten van de bij. Ja. En net voordat het eitje, voordat het celletje gaat sluiten, kruipt daar zo'n varroa-meid in. Ja. En die meid die zorgt ervoor dat die bij die in wording is, dat die gewoon half wordt opgevreten. En dat hij niet de voeding krijgt die hij nodig heeft. Dus er komen allemaal tweederangs bijen uit straks. En dan moet je die varroa-bestrijding na voorjaarsoogst en de najaarsoogst. En staat erachter mierenzuur. Ja. Wat bedoel je daarmee? Het mierenzuur dat wordt in een flesje gedaan. Ja. En dat wordt op de kop gezet en dat komt op een vloeipapiertje uit. En dat gaat doordat het warm weer is of zo, gaat dat verdampen. En het komt in de kast. Ja. En verspreidt zich daar. En dan vallen die mijten gewoon omlaag op de plank helemaal onder. Ja. En dan... ja. Zo bestrijd je dus... Ja, en het is een organisch zuur, hè? Dus het is een vriendelijk zuur. Ja, dus het is niet iets chemisch wat je erin spuit. Nee. En zo heb je ook oxaalzuur, dat doe je ook in januari. Ja. En dat is ook een organisch zuur. En die beide zorgen ervoor dat die varroa-meid onder controle blijft. Okay. En het grote fabeltje wat je altijd wel hoort, als het jaar weer begint, zoals nu, dan krijg je dat de imkers zeggen, oh, ik heb van mijn 10 volken zijn er 6 kapot gegaan. Ja. Die hebben het niet overleefd. En dat komt omdat je varroa-bestrijding niet goed hebt gedaan. Okay. Dus, en dat merk je dus pas in het nieuwe jaar, als dat volk weer moet gaan uitbreiden, dat het gewoon niet krachtig genoeg is om die start te maken. Je hebt een heel mooi filmpje meegenomen over de geboorte van de koningin. We hebben er maar een muziekje onder gezet, anders zou het zo stil worden. Ja. Laten we eens even, hoe lang duurt het nog hier? Een minuutje ongeveer, geloof ik. Hè? En dan gaan we eens kijken naar de geboorte van de koningin.
geknaagd van binnenuit. Ja. Maar je ziet al de bijen die op de buitenkant, koningin wachten, ja. Die proberen ook al dat dekseltje open te maken. Dus ze knagen en je zult dadelijk zien dat het dekseltje omhoog weggebogen wordt. Je gaat er gewoon een aan hangen die dat dekseltje openmaakt. En van de binnenkant zit, kijk, je ziet daar dat scheurtje aan de rechterkant. Nou, dan gaat die ene bij die gaat aan die deksel hangen. Kijk, met zijn gewicht. Ja, daar komt Ja. hij. Hup, daar gaat die deksel. Ja? En nu zul je de koningin zien, die komt er nu dadelijk uit. En dan moet je eens opletten, als die dadelijk eruit komt, hoe lang dat achterlijf is. Want de koningin is gewoon veel groter als de normale bijen. Kijk, hier, dus iedereen is welkom in verwachting Ja. van die nieuwe koningin. Dan moet je daar kijken, de achterlijf. Oeh, inderdaad, ja. Ja. En daar is ze. Ja. En- En deze film, Ja. wil ik nog wel even, Het was knap. die heet More Than Honey. Die is gemaakt met steun van de Oostenrijkse overheid en de Duitse overheid. Ja. Die duurt 3 uur. En als je iets wil weten over bijen, over hoe bijensterfte, chemische middelen, bestrijdingsmiddelen en alles, maar ook de leuke dingen van, dat kun je in die film zien. Heel leerzaam, ook voor kinderen. Je kunt hem gewoon downloaden van YouTube. Oké. More Than Honey. En dan heb je zeker een aantal uren kijkplezier. Oké, nou dat... more than honey. Meer More- dan honing. Ja, meer dan Eigenlijk. En honing. dan vertaald Ja. op zijn Engels. Dus ook die killer bees en zo bij. Hè? Zoals, Ja, die willen we liever niet zien. Hè? Die killer bees. Ja, hier in echt had je, heb ik hier gelezen, dat waren er hele grote of zo voor die killer bees. ja, dat zijn die... Afrikaans of zo, weet ik nee, hoe heet die? Die grote. Ja, ik kom even niet op de Ja, naam. oké. Maar goed, die waren hier en dan moet je dat... Hoornaars. Ja, Horenaars. Ja. dat Horenaars. zijn natuurlijke vijanden van bijen. Nou, kijk, Ja, dat zeker. zijn ook, Ja. het is ook een soort die veel groter is, veel harder ook. Als je daar een steek van krijgt, dat doet ook meer pijn, maar Ja. is eigenlijk minder ernstig. Ja. Die wil je eigenlijk het liefst niet daar in de buurt hebben. Ja. Maar als je ze ergens hebt zitten en je doet er verder ze niet hinderen, dan kan het ook samen gaan. Ja. Jij bent in je leven 10 keer gestoken, zei jij. Maar Therese, jij meer, hè? Vaker, ja. Vaker, hè? Dat komt omdat ik vaak de zwermen heb gevangen. Een zwerm gevangen. Ik vang meestal de zwermen en dat is meestal met moederdag. Dan ren ik achter die zwermen aan. En dan vang ik ze allemaal. En s'avonds zitten ze in een nieuwe kast. Ja, maar loop je dan met een schepnetje erachter of hoe moet ik dat zien? Nou, ik heb er een filmpje voor meegegeven. Ja, maar En, dat zag ik, een ja. filmpje. Alleen dat is gefilmd met een telefoon Oh, wacht in op, die ja. stand. En dan krijg je zo'n beeld en dan Oké. zo'n streepje in Oké. het midden. En dan, Ja. Dus we dachten, die kunnen we niet draaien. Maar in ieder geval, ik heb wel Nou. iets gezien met emmers, met handdoeken erover. En, Ja. Je doet je pak aan en dan heb je van tevoren al een emmer klaarstaan met een Ja. natte doek. En een veger om eventueel te vegen. Ja. En dan ga je achter die enorme zwerm staan. Je zet de schone kast eronder. En dan doe je ze nat spuiten met een plantenspuit. En op een gegeven moment trek je aan een tak. Flinke ruk geven en dan valt dat hele volk valt in de nieuwe kast. En dan denken ze, hé, Je doet daar mooi huisje. En dan- plastic over en dan blijven ze dan daar. blijven ze, ja. Als jij de koningin hebt, dan blijft hij ook in de kast. Komt het hele volk daar naartoe. Oké. Ilona, Ja. ik kan je ook iets over bijen vragen. Ja. Hè, want jij zei tegen mij van ja, bijen steken, dat is helemaal niet zo verkeerd. Dat is zelfs een therapie. Ja, je moet natuurlijk niet een overdosis hebben, maar ik heb gehoord dat ze inderdaad, dat als je voor reuma-patiënten schijnt het toch een belangrijk iets te zijn, want het is een bepaald vloeistof wat je binnenkrijgt, wat hun toch wel, hoe het Minder effectief, pijn of zo. Of effectief Ja, werkt. je laat je wel eens weten steken. ja? En die bij die spuit zijn gif daarin. Maar dat gif werkt ook tegen reuma. Dus je kunt daar naartoe gaan en dat doe je een paar keer. En heel veel mensen hebben daar baat bij. Wat in jouw verhaal en ook in mijn voorbereiding kwam ik het woord frambozen heel erg tegen. Kan ik heel belangrijk is, frambozen? Leg dat eens uit. Nou, je hebt de honing van de dracht in de buurt. Dus wij hebben linde en acacia honing en nog wat andere soorten. Ja. Maar frambozenhoning is ook heel lekker. Dus wat wij doen is, wij plaatsen kasten bij een frambozenkweker. Ja?
En die bijen zijn eigenlijk voor de bevruchting van de frambozen. Maar omdat ze daar ook nectar en zo kunnen halen, komt daar ook honing vandaan. En wij laten die honing dan, halen we op een gegeven moment terug, die kassen, als die bestuiving voorbij is. Ja. En dan krijg je frambozenhoning. En dan hebben we het hele jaar door verschillende soorten honing. Ja. Je hebt mensen die zweren bij acacia, maar je hebt ook mensen die vinden die frambozen lekker. En zo kunnen we de klanten het hele jaar bedienen. Want er zijn dus periodes dat er geen nieuwe honing komt. Ja, het is in mei oogsten, ergens in augustus. Ja, en dan moet je van augustus weer tot mei overbruggen. Dan moet je voldoende honing hebben voor je klantenbestand. Ja, ja. En dat gaat hard. Er zijn mensen die 40 potten honing per jaar eten. Zo. Duitsers komen, die halen altijd grote hoeveelheden. In de coronatijd kwamen mensen fietsen in de buurt, omdat ze niet naar het buitenland konden gaan. Die kwamen bij ons langs. Die kochten een keer honing of deze producten. Die gingen terug naar Amsterdam of Amstelveen of waar ze woonden. En van daaruit gingen ze de honing bestellen. En die bestellen dan 6 potten, wat wij gewoon met een pakketje daarheen doen. En ja, dat is ongelooflijk hoe dat gegroeid is. Want jouw klanten, vind ik, om particulieren... je hebt er iets over geschreven, maar zo gauw... Ja, je hebt in praten. feite in Limburg is ons gebied. Natuurlijk in de nabije omgeving. Dat zijn klanten die komen... Maar er zijn ook heel veel mensen die ook van verder weg, Duitsland, die gewoon bestellen. Op een gegeven moment, als jij dit eenmaal hebt meegemaakt en je vindt het lekker... Ja. Hè, want dit is net als wijn, hè? Ja, ik weet er alles van. Je kunt... Ik ben er dol op. 50 potten Ja, honing verschillende neerzetten. Ja. En jij vindt de ene lekker en jij de andere en zij weer. Ja. Dus het is een kwestie van smaak. Het is algemeen wel bekend dat acacia en linde hele goede honing is, die de meeste mensen ook lekker. Maar er zijn mensen die zweren bij bijenhoning of die manuka honing, die heel duur is. Manuka honing. Manuka honing, die komt meestal uit het buitenland. En ja, er zijn mensen die daarbij zweren. Dat worden, net als koninginnengelei. Dat wordt ook door mensen gegeten, omdat men denkt dat dat heel goed is voor je vruchtbaarheid. Oké. Nou, dan, ja. Ik geef naar Therese, Ja. want ik wil nou even iets over de bloemen weten. Ja. Want, en over die master, en over design. Hè. Want het is geen gewone bloem is met alleen maar een bosje tulpen, alsjeblieft. Nee. Jij wil meer. Nee, dat klopt, ja. Ik ben op een gegeven moment naar Aalsmeer toegegaan. Ja. Dat is een opleiding, instituut. Ja, lekker doorpraten. Dan neem ik lekker een hapje. Nee, niet te genoegen. Ja, ga door. Het Boerma-instituut is dat. En daar ben ik 2 jaar naartoe geweest. En daar heb ik het begin en het vervolg en de masteropleiding uiteindelijk gedaan. En ben daar als beste geslaagd van allemaal. Ja, was En- hartstikke leuk. Daarna ben je een zaak begonnen of had je die al? Ik ben in 2004 mijn zaak begonnen. Ja? Toen ik ook met die opleiding ben begonnen. En heb dat heel langzaam zelf opgebouwd. Maar omdat ik dus alles alleen doe, kan ik ook niet te veel aannemen. En maak allemaal speciale dingen. Ja, wat is jouw specialiteit? Ik zeg al niet het bosje tulpen. Nee, als ik een bos bloemen maak, dan is het een speciale bos. Ja, ja. En als ik een rouwboeket maak, dan is het meestal over de kist heen. Ja. En het zijn toch de grotere dingen. Of als ik een bruidsboeket maak, zijn ook boeketten zijn echt heel speciaal gemaakt, ja. Dat is, Het is ook op wens van wat de klant wil. Kijk gewoon wat willen ze en dat maak ik. wat bedoel je daarmee? Wat wil je? Ja, ik heb jou in het voorgesprek verteld de tafelstrijd die wij thuis hadden. Want Ja. vroeger had mijn vader zo'n bloemenkiosk tegenover V&D. En dat was alleen maar massa, hè? Weggeven en geld in zo'n emmer gooien. En mijn broer, het was weliswaar 1 zaak, had een echte bloemenzaak. En die jongen is heel artistiek. Dat had ook zijn beroep van gemaakt om decors te maken en zo. En dan was er, zeg maar, er was een Oosterhout in Brabant. En dan was er, zeg maar, ergens een bruiloft. En dan was mijn vader s'avonds boos, want dan had René, die had er veel te lang over gedaan. En zei hij, je moet gewoon 50 dingen daar brengen, maakt toch niet uit hoe het eruit ziet. Kijk eens er niet naar. En mijn broer zei, als ik 50 op 1 adres 50
bloemstukjes moet brengen, dan zijn het 50 verschillende bloemstukjes. En dat duurt maar wat langer. En zo ging die strijd dan door. Toen dacht ik ga nooit in de bloemen. Alhoewel je daar goed in kunt verdienen als je in de massa gaat zitten. Maar mijn broer was meer jouw kant, zal ik maar zeggen. Dat moet design. Die is ook die kant op gegaan met de dingen die hij naar de hand gedaan heeft natuurlijk. Maar laat je die bijen wel eens los bij jou in de winkel of zo? Of dat ze even mogen snoepen? Dat gebeurt best wel eens, hè? Het gebeurt wel eens. Dat de deur open staat, dat ze eens een heel volk binnen hebben. Nee, maar de bijen vliegen meestal op bloeiende bloemen die buiten staan. Daar vliegen ze heel veel. Ja. Overigens, wat de zaak betreft is... We zitten in het hoger segment. Ja. Dat betekent, mensen komen altijd eerst vertellen wat er is. Er is iemand overleden. Ja. Die man deed in de tuin werken met bepaalde dingen. Vaak leveren de mensen ook takken aan waar die aan gehecht waren. En die takken worden dan als basis gebruikt om de hele bloemcreatie. Alle bloemen in de stukken worden vers gehaald in Grubbenvos op de veiling. Ja, Dus het zijn creaties, hè? het zijn creaties. Het zijn echte creaties. Dus het is niet dat we heel veel bloemen hebben staan. Nee. Het wordt altijd, en het zijn altijd heel speciale bloemen. Ja. Het zijn bloemen waarvan mensen zeggen... die hebben we nog nooit gezien. En zo doet ze... Ze heeft bijvoorbeeld ook de geboorte van Boeddha in Amsterdam. Dat is elk jaar een groot feest. Daar hebben ze dan met een aantal masters... hebben ze dat gedaan. Meer dan, ik geloof, voor €30.000 alleen al aan bloemen in verwerkt. En ja, dat soort dingen doen ze. Floral Tree Jams die uitgezonden worden in Europa, daar doet ze aan mee. Alle masters. Nou, de paus nog, hè? Dat we straks... Therese, bedankt voor die bloemen. Dat zouden we nog willen horen. Op het plein, op het Vaticaanplein. Dat lijkt me wel mooi. Even kijken, wat brandt er nog meer op mijn lippen? Ik had schoot met een vraag voor jou te binnen en nou ineens ben ik hem weer kwijt. Dus ik kan wel gaan zitten lezen hier zo. Ja. Vindt elke hond dit nou leuk, wat je doet? Want ik zie alleen maar honden die het leuk vinden. Maar daar moet er ook wel eens een verrekkeling tussendoor. Je moet het leuk maken. Je moet het aantrekkelijk maken. Je moet ze nogmaals een goed gevoel geven. Ja. Dat ze op tafel gewoon de koning zijn of koningin. Ja. Ja. En het enige wat ze vaak niet leuk vinden... is dat ze hun geur weghaalt. Dat is eigenlijk het ergste wat de hond vindt. Want... Als ze zeggen wel eens, in de Maas zwemt die, vindt hij heerlijk. Ja. Maar in bad vindt hij niet. Nee. Nou, de Maas is een natuuromgeving. Ja. Dus hij valt niet op qua geur als hij in het water gaat. Maar die gaat in het trimsalon en dan ruikt hij naar roosjes. Of weet ik wat van geur, babygeur, puppyshampoo. Een hond ruikt 1000 keer beter als een mens. Hè? Maar als je daar zo, want je spoot vorige week... een beetje dat erop. Doen we voor onszelf. Ja, ruikt zo'n hond dat er nog 10 keer erger? Ja, absoluut. Maar het zijn wel natuurlijke grondstoffen wat we eigenlijk op de honden... Dus daar moet je ook mee uitkijken. Ja, geen alcohol en... Geen Chanel nummertje 5? Nee. We noemen het zo, maar dat weet de hond dan toch niet. Maar het belangrijke is dat de hond het niet leuk vindt. Horen wij vaker van... dan beginnen ze toch wel wat te piepen of de ergste dan. Maar dat zijn meestal de onzekere honden. Ja. Want hun jas wordt uitgedaan. Ja. Figuurlijk eigenlijk. Ja. Ze gaan naar buiten met een andere geur. En in de natuur is het... dat is Pietje heeft hier geplast. Die weten precies wie daar geplast heeft. Dus wat krijg je dan? Ze moeten zich opnieuw gaan voorstellen. Want ze ruiken niet meer naar Max. Ja. Ze ruiken niet meer naar Bobby. Ja. Dus wat gaan ze doen in huis of langs de baasjes? Ik ga maar even jouw geurtje weer terughalen. En eerste wat ze doen tegen ons aan liggen. Ja, gaan ze helemaal naar eigen geur. Ja, want ze hebben zoiets van, ik loop hier in een roze jurkje, maar niemand kent mij. Dus ze moeten mij gaan ruiken wie ik ben. En zo merkt een hond dat eigenlijk. Een hond doet alles op geur. Het eerste wat ze hebben als ze geboren worden, geur. Die herkennen de geur. Onvoorstelbaar. Dat is het meest ontwikkelde zintuig wat een hond heeft. Hebben bijen dat ook? Ja. Nou, kijk, als je 20 kassen naast elkaar hebt staan, dan vragen mensen wel eens, hoe weten die bijen nou in welke kast je terug moet vliegen? Ja. Nou, en iedere koningin heeft een eigen feromoongeur en daarop ruikt de bij, dat is mijn kast nummer 1. En dan ook als die ver weg heeft gevlogen, al is die 3 kilometer ver, hij weet feilloos die kast te vinden. Gaan die zo ver van hun kast vandaan? Nou, als ze moeten, gaan ze. Maar als de dracht in de buurt is, gaan ze natuurlijk... Zo dichtbij mogelijk. Ja, want dat kost van huis uit een beetje lui zijn ze dan toch wel. Ja. Overigens, mensen vinden elkaar ook partners op geur. Ja.
Ja, ik ook wel eens van gelezen. Ja, dus je hebt eigenlijk je partner of je man of weet ik, heb je gevonden door de reuk. Dat doen ze wel eens in programma's met t-shirts laten ruiken aan geblinddoekte mannen of vrouwen om de partner te herkennen. Ja. Maar dat is dus echt waar. Ja, oké. Ja. Dus soms hoor je wel eens, nou, dat is rijk stinkert. Hè? En dan hebben ze die zo aan de haak geslagen. Rijke stinkert. Therese, ik zag bij jou, maar volgens mij staat dat ook op de imkerij, het woord experience erbij staan. Dan, bij mij mag het iets los van, ik kan wat komen beleven. Of Ja, zo een klopt het ook. workshop, of wat kan ik beleven bij jullie? Eigenlijk is het met alles, hè. Hou je workshops? Nou ja, kijk, we zijn begonnen met de bloemen. Ja? En we hebben gezegd floral experience. Wij zeggen eigenlijk, het is niet een bloemstuk maken, maar het is een experience van flowers, van bloemen. Ja. Dus je creëert iets heel speciaals. Datzelfde geldt eigenlijk voor de bijen. Die imkerij floral experience, daar laten wij op een gegeven moment zien wat het bijenvolk is. Als we nieuwe klanten krijgen, het eerste wat we doen, laten we buiten de bijenstand zien. Dus niet van hier heb je een pot honing en propolis, koop maar. Nee. Het is voor ons belangrijk dat de klant weet waar komt het vandaan. Ja. Dat zijn die bijen en die hebben dat geproduceerd. Ik kom een keer naar, want ik ga ook elk jaar honing halen op een speciaal adres. Ik heb nooit geweten dat jullie zaten. Dus, want we gaan langzaam hobbelen we naar het einde van deze uitzending. En dan ga ik je nog wat vragen. Gaan we een heel klein beetje reclame maken. Moet je niet zeggen. En dan ga ik jullie vragen, als ik nou die honing wil kopen, waar moet ik dan naartoe? Waar staan jouw kassen? Of, Op kasten? de Baalderweg 4 in Posterholt. In Posterholt. In Posterholt hebben we een half hectare grond. En daar hebben we het atelier van mijn vrouw en ons woonhuis. Liggen tegen elkaar aan, dat kun je ook doen. En daar kun je deze producten kopen. En kijk, ik zeg niet, iedereen moet de honing bij ons komen halen. Nee. Want ik vind, als je bij de imkers gaat, bij jou in de buurt, dan heb je gewoon goede honing. En dat geldt ook als je gezond wil leven, moet je de groenten kopen die dan Uit de buurt, op de akker staan en niet bij wijze van spreken de paprika's en alles uit verre landen. Nee. Alles wat in de buurt is, en zo geldt dat ook met het stuifmeel en dat dit helpt tegen hooikoorts. Ja. Daar zit er namelijk het stuifmeel in uit de buurt. En doordat je met honing dat al elke dag een beetje binnenkrijgt, heb je niet meer zoveel last van Oké, reageer je daar niet zo op? Oké. Nee, plus de bruggetje naar de honden. Ja. Wij krijgen mensen die met herdershonden komen, die ook hooikoorts hebben. En die krijgen dus ook honing of die pakken die tinctuurdruppels en die geven ze aan de herdershond. Oké, Of als ze een dankjewel. hond hebben, Ja? gebruiken ze dit. Ook voor honden en paarden. Paarden die gedaan, hun ja. benen openhalen aan prikkeldraad. Als je dit erop doet. We hebben mensen, Het geneest meisjes uit de ontzettend. Varst. Die hebben paarden. En die kwam en die zegt, ja, mijn paard heeft iedere keer een prikkeldraad. Dat duurt weken voordat het weg is. Ja. Ik zeg, probeer dit maar eens. Die heeft dat gedaan. Na 3 dagen was het over. Met gevolg dat je dus de volgende week ineens 10 van die paardenmeisjes hebt. Ja. Die ook allemaal dit komen kopen. Ja, dan heb je paardenmeisjes, hè. Hockeydamemeisjes heb je paardenmeisjes, hè. Ja, dat zijn en- aparte ja, soorten meisjes, hè. Nee, die zijn niks te na over de Nee. dinges. Maar die hebben dat zelf gevonden en die zien dat het werkt. Ik ga afronden, want anders krijg ik, en dan komen jullie daar niet aan bod. Therese, Ja. die koffiekan die daar staat, wat is dat? Even gauw uitleggen. Dat is een roker. En daarmee gaan we, als we het pak aan hebben, gaan we daarmee naar de bijen toe. En van die rook, daar worden ze rustig van. Oké, goed. Ik heb nog 10 seconden heb ik over. Iloda, waar vinden we jou? Met je zaak? Met je salon? Trimsalon de Kapper in Echt. Trimsalon de Kapper in Echt. Ja. Ja, jij zit naast hem, dus dat adres hebben we gehoord. En anders moeten ze maar naar de website gaan. Ja. Dan kunnen ze alles vinden. Ik dank de kijkers weer voor het kijken. We weten nou alles van honing, van honden, van trimmen en hoe geneeskrachtig het allemaal kan zijn. Ik zou zeggen, we gaan daar lekker nog een keer naar kijken. Als je het niet allemaal op kunnen volgen, het wordt herhaald. En anders zie ik u weer volgende week om dezelfde tijd. Dank voor het kijken en tot de volgende keer.